kring onder je ogen? Of krijg je vaak de opmerking te horen van, goh, wat zie je er vermoeid uit, terwijl je dat eigenlijk helemaal niet bent? Of baal je er eigenlijk ook wel van dat als je in de spiegel kijkt, je er ouder uitziet dan je eigenlijk bent? Of dat je die donkere kringen onder je ogen juist niet gecamoufleerd kan krijgen? Blijf dan goed luisteren, want hier heb ik een aantal tips voor je. Nou, die donkere kringen onder je ogen die komen eigenlijk naar voren op het moment dat je bijvoorbeeld heel erg vermoeid bent. Dus dat je veel stress hebt, niet goed slaapt. Wat je eigenlijk dan ziet is dat je afvalstoffen zich ophopen onder je ogen. Doordat je lichaam niet optimaal kan werken, kunnen die afvalstoffen ook niet goed weg. Dus daarom blijven ze onder je ogen hangen. Daarnaast zie je ook dat naarmate je huid droger wordt en steeds vochtarmer, die huid ook steeds dunner wordt. Dus die bloedvaatjes die onder je huid doorlopen, die worden steeds en steeds meer zichtbaarder. Nou, daar gaan we natuurlijk wat aan doen. Om te beginnen, zorg ervoor dat je goed slaapt. Eigenlijk heel erg simpel, maar misschien wel de meest lastige van allemaal. Want hoe zorg je nou dat je goed slaapt? Zorg ervoor op het moment dat je in bed instapt, dat je stressvrij bent. Dus dat je niet meer bezig bent met je werk of dingen die je op een negatieve manier beïnvloeden. Zorg ervoor dat je hoofd lekker leeg is en dat je een goede nachtrust tegemoet kan gaan. Ga wel op tijd naar bed, dus zodat je zo rond een uurtje of 11 toch echt wel dat kussen gaat raken. En probeer dat in ieder geval toch wel 5 dagen in de week zo goed mogelijk te doen. Dat je echt een goede nachtrust kan maken. Daarnaast is de verzorging voor je ogen heel erg belangrijk. Wat voor behandelingen doe je? Wat voor producten gebruik je? Qua behandelingen kan ik je de Pasco Light adviseren. Met die behandeling ga je het drainagesysteem rondom je ogen stimuleren, waardoor je dus die afvalstoffen beter kan afvoeren. Nou, op die manier ga je met de behandeling net al wat meer stimuleren, dat je die donkere kringen gaat verminderen. Dus dat je ook minder de opmerking gaat krijgen van, goh, wat zie je er toch vermoeid uit, terwijl je het eigenlijk helemaal niet bent. Volgende wat je thuis kan doen, is de Eyeboost Gel. Dit is een ooggel die je onder je ogen aanbrengt, dus een beetje op het bot. Dus dat je ook onder die kring blijft. Waardoor je juist op die manier ook weer op het drainagesysteem gaat werken. En daardoor ga je zien dat ook die afvalstoffen nog weer beter worden afgevoerd. En dus ook die donkere kringen worden verminderd. Daarnaast kan je ook nog heel goed de Marmatrix iPads gebruiken. Die iPads die leg je onder je oog neer. Die maak je wat nat met een activatorvloeistof. En op die manier wordt ten eerste je huid heel goed gehydrateerd. Wat dus die opbouw in die huid weer gaat verzorgen. Maar tegelijkertijd gaat deze ook weer draineren. Dat lijkt wel een beetje het magische woord van dit stukje. Maar daar is eigenlijk wel wat we dan willen gaan doen, draineren. Dus ook die oogpads zorgen ervoor dat die afvalstoffen nog beter worden afgevoerd. Dan als laatste. Voedingssupplementen mogen we natuurlijk ook niet vergeten. Cel Extra is heel erg belangrijk, een supplement met veel antioxidanten om ook die afvalstoffen af te voeren. Circuvenen werkt ook weer op het draineren, maar ook de colistin. De colistin is een supplement wat veel glucosamine bevat. En dat zorgt voor de opbouw van collageen, waardoor je huid is weer wat voller en steviger en dikker wordt. Maar tegelijkertijd zorgt de colistin er ook voor dat je huid beter wordt gehydrateerd. En ook dat zorgt er mee in die opbouw voor je huid. Dus, wil jij niet meer de vraag krijgen van, ben je heel erg moe? Of wil je er jonger uitzien of meer naar je leeftijd op het moment dat je in de spiegel kijkt? Ga dan met deze tips aan de slag en zorg er eigenlijk op een hele simpele manier voor dat jouw donkere kringen in een zeer korte tijd toch minder worden. Succes! Mocht je nog vragen hebben, dan kan je natuurlijk altijd mailen naar info@puurhuid.nl. Maar wil je nou eigenlijk met deze producten eigenlijk aan de slag gaan thuis en zelf al een stapje voor zijn, ga dan naar antiagingproducten.nl. En dan wens ik jou nogmaals heel veel succes.